Dus ik trek me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan is. Corruptieschandaal is tafelus in. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Zoekt u als ondernemer naar mogelijkheden om uw klantenkring uit te breiden? Culturo Media staat klaar om uw bedrijf of product op professionele wijze onder de aandacht te brengen bij een breed publiek. Met bewezen succes hebben talloze bedrijven voor u de weg naar ons gevonden en hun tevredenheid uitgesproken. Neem vandaag nog contact met ons op om de mogelijkheden te bespreken. U kunt ons bereiken via telefoon op 064 8511407 of via e-mail op sales@culturo.com. Succes gegarandeerd! Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Odi Bradangasa, hier zijn we weer, Culturo TV speciaal voor jou. En natuurlijk de Culturo de Wanpresi, dat is het special. Vandaag gaan we op zoek naar talenten, we zijn op zoek naar jou. Heb je een talent, schroom niet, bel Culturo TV en wij gaan voor jullie op pad je talent bekendmaken. Ook vandaag weer zijn we in Amsterdam, Amsterdam de hoofdstad. En ja, we gaan op zoek naar de talenten. En vandaag zijn we bij Jansen. Jansen is een artiest, zanger, geboren artiest kan je zeggen, want Apoku van man tranga. Dus ik wil het jullie laten zien. Dus vandaag gaan we naar Jansen en dan laten we zien hoe hij zijn pokoe tot stand brengt. Amsterdam, een mooie plek, het is zonnig weer. En dan, hier zie je een paar beelden vanuit de lucht, Amsterdam. Hier is Jansen geboren, dus we gaan naar Jansen en dan gaan we ook bij hem in de studio. Heb jij ook nog een talent? Je want zo volk, je want zo desma. En dan kom naar voren met je talent. Bel naar Culturo TV, we zijn er speciaal voor jou. Een mooi pokoe, dus. En maakt niet uit wat voor talent je hebt, hè. Uno voor Culturo, Echareka Waka. Dus dan, ik ga jullie nu de microfoon geven aan Jansen. Lekker landen. Aboom. Suriname, yeah, yeah, yeah. Some sea, some star. Maar je blijft Suriname.
Sa fetigi mama stranang. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland. No hoor not loop, tambripi no srefi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland. Yeah. Yes, Bradanga Sisa. Binnenkort samen met Culturo TV. Mijn naam is Jansen, rapper, artiest en ik doe nog veel meer. We gaan op pad om items te maken in de stad, Rotterdam, Amsterdam. Ik ben hier opgegroeid in Amsterdam OE. Meer dan 10 jaar maak ik muziek. Ik wil mijn talent met jullie delen, motivatie en veel topics maken over realistische dingen, over nieuws. Wat gebeurt in de wereld. En ja, let's go man. Ik ben begonnen met muziek eigenlijk door La Rouge, La Casse. Dat was die tijd heel erg in. En ik ging mezelf daarin verdiepen. Dus ik ging Kotti, Scratchy, Bangi en die dingen, wou ik allemaal leren. Ik ging het oefenen. Want ik ben natuurlijk Nederlands, niemand die me wijst hoe het moet en zo. Ik leer wel van mijn moeder, maar zulke dingen niet. En ik wou dat graag, want dat was echt die tijd booming. Sunrise, Kabula. En zo ben ik begonnen met muziek. En doordat ik Scratchy, Bangi en al die dingen ging oefenen apart, wist ik toen ik rap ging maken, beats, wat hi-hat was. Bass. Ik wist een beat uit elkaar te halen. Niet dat je gewoon oppervlakkig luistert naar een beat, maar gewoon dat je een beat downbreekt, weet je. En ik begon beats te maken en vanaf de tijd dat 50 Cent eigenlijk is gekomen, ben ik helemaal verliefd geworden op rapmuziek en toen heb ik dat andere achtergelaten en ben ik volledig op rap gegaan. Ik heb samengewerkt met namen als Makkie, Era, Sjeu de Reus, Juice, Robin Beats, mijn producer geweest. Ja, en nog veel meer. Dat is ook interessant. Ik ben pas begonnen op mijn 21ste. Ja, en ik heb clips gemaakt pas vanaf mijn 25ste begon ik met clips te maken. Ik heb meerdere clips online staan. Zit je bij een label of doe je alles alleen? Ik zit niet bij een label, doe alles alleen. Betaal alles zelf. Ja. Mixen, masteren, editen, moet je allemaal zelf leren. Dus dat doe ik ook allemaal. Ja, je kan altijd contact met me opzoeken. Jansen, Vevo op Facebook, op Instagram, Jansen OE. Dat is wat ik doe, B. We kunnen linken, let's go man. Let's work. Met wie zou je graag willen samenwerken van Nederland? Dat maakt niet uit man. Als je gewoon talent hebt, kunnen we werken man. Ik heb love voor iedereen. Ik maak geen onderscheid zomaar. Ja, Bradangasa Culturo TV speciaal voor jou. En je weet het, hè. Theodore President is het altijd special. En ook weer nu samen met Jansen. Want Jansen, je weet het, hè. De Jansen Theodore President. Zing je en geef die man een big up. Want hij doet zijn best, mensen. Tampoweramang. En nu in de studio bij Barmezi. En natuurlijk Barmezi, daar bij Apoko en Sitcom helemaal. En mensen, blijf afgestemd. Blijf sturen naar iedereen, want we gaan het fantastisch maken. Jansen, Thiago, doe je ding. Yes, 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 people, it's your boy Jansen, artiest, songwriter. We zijn hier in de Barmezi studio en ik ga jullie wat laten horen van mezelf. En yes, let's go man. Oké, dus ik ga nu het nummer Flyest in the Room doen. Het gaat over een mooie dame. Het is een love song. Doe is beter dan al die drill dinges. En let's go man. Ik hoop dat jullie het nice vinden. En ze wil dat ik in de slide. Zij is de nicest in the room.
Ze zegt me chill, baby, come inside. Cause I wanna be with you, with you, with you, you. Met jou, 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 jou. With you, you. Met jou, jou, jou. Ga je met me mee? We flexen met z'n twee. Ik denk aan jou altijd. Zij is de nicest in the room. Ik like je body shape, natural niet fake. Baby zeggen nee, I'm supposed to be with you. Jij verrast me steeds, je armen om me heen. Bij mij ben je safe, feeling is te smooth. Ik heb je love nog steeds, ik pull op bij je place. Ik geniet van je face, krijg ik nooit genoeg. Raak obsessed voor deze, is niet je b-day. Zit in je DM, ik ben je overzee. Oh what a feeling, je bent mijn pleasure. Jij als mijn treasure, ik wil je niet verliezen. Ik ben gone, ik ben gone, ik ben gone. Je bent strong in my mind and it plays like the song. Met de addict voor je body en het voelt niet eens wrong. Kijk me aan, hou me tight, alle way through the night. En ze wil dat ik in de slide. Zij is de nicest in the room. Ze zegt me chill, baby, come inside. Cause I wanna be with you, with you, with you, you. Met jou, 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 jou. With you, you. Met jou, jou, jou. De track staat op kanaal Janse Vevo. Gaat volgen, abonneren en like. Je weet toch, let's go man, gun iemand.